Ja, Ian, daar stond je dan opeens in de Kuip na je lang niet gezien te hebben. Klopt. Hoe was dat voor jou? Ja, het was weer heel mooi. Het is sowieso mooi om weer terug te zijn. Ik ben een jaar revueerd geweest aan FC Dordrecht. En nu ben ik weer terug bij Feyenoord en gelijk minuten gemaakt bij het eerste. Dus heel tevreden mee. Ja, we kennen je nog van een tijdje terug alweer als een hele gedreven back bij onder 19 onder meer. Daarna even geblesseerd geweest ook, lang geblesseerd geweest. Ja. Hoe ben je die periode doorkomen? Aan het begin was het wel even moeilijk. Maar ik heb toen snel een knop voor me omgezet. En gewoon positief naar de toekomst gekeken. En gewoon hard blijven trainen, hard blijven werken. En dan zie je dat zich beloont. Je bent even weg geweest bij Dordrecht. Gaf je al aan, wat ben je daar wijzer geworden? Ja, het is toch wel ervaring wat je opdoet. Meer mannenvoetbal. En ook wel even goed om eens een keer te kijken hoe het bij een andere club is. Dus dat. Ja, en dan kom je hier, dan sluit je aan bij de onder 21. Maar dan zie je hoe het snel het kan gaan eigenlijk, hè? Inderdaad. Ja, ik begon bij de onder 21. Daar zit ik nu nog steeds. En het is gewoon mooi, elke training of elke wedstrijd die ik mee kan pakken bij het eerste, zie ik gewoon als een beloning. Ja, goede drive meteen te pakken ook in deze wedstrijd. Hoe kijk je daarop terug? Heb je hier genoeg kunnen laten zien, vind je zelf? Ja, ik vind wel dat het beter kon. Ik vond van mezelf dat ik in aanvallend opzicht nog iets meer kon brengen. Misschien iets betere keuzes maken, maar al met al wel lekker om weer minuten te maken. Tyrell is er een langere tijd uit, dat is bekend. Van Richano Habsburg verwacht dat hij snel weer terug is. Hoe kijk jij naar die plek, jouw plek bij het eerste elftal en jouw rol daarin? Ja, ik probeer nog niet te veel daarnaar te kijken. Ik doe gewoon mijn ding en dan zie ik wel waar het strandt. Ja, dus ik doe gewoon mijn ding. Ik werk hard, ik train hard, ik probeer alles te geven en dan zie ik wel hoe het afloopt.